bevinden ons momenteel in het district Coronie, waar het Teken en toneelwedstrijd zal beginnen. We zijn van het jaar in Coronie omdat we het tot een landelijk evenement willen maken. Ons doel met dit project is om bewustwording en waardering van het milieu bij te brengen aan de jongere generatie. Vandaar een toneel- en tekenwedstrijd. Het wordt zeer spannend. Er zijn 4 scholen die deelnemen aan het toneelwedstrijd. En ook dezezelfde scholen hebben getekend. Wie wordt de winnaar vandaag? Kom je mee om te kijken? Vandaag bij onze Teken en toneelwedstrijd. We zijn van het Surinaams Bijbelgenootschap en ik ben Julijka. De verschillende scholen die hier aanwezig zijn, ga ik de namen roepen. Als je hier bent, wil ik jullie even horen. Is de Salem school hier? Ja! Soesra. Nog een keer, is de Salem school hier? Ja! Dat is mooi. De Gerard school? Ja! De Sint-Antonius school hier? Ja! En is de West-Totnes hier? Ja! Wat is de West-Totnes? Jullie hebben gehouden naar West-Totnes. Is de West-Totnes hier? Ja! Oké, we gaan lekker verder. Ik wil Jonathan Rizika verwelkomen. Mag ik een hartelijk applaus voor? Het openingsmoment doen. Goedemiddag, jongens en meisjes. En als je zo antwoord geeft, geef me het gevoel dat je slaap hebt. Dus ga nog een keer proberen, dan ga ik jullie wakker spelen. Goedemiddag, jongens en meisjes. Ik ben niet gehoord. Ga nog een keer proberen. Goedemiddag, jongens en meisjes. Ik denk niet dat jullie het hebben gehoord. Dus we gaan het laatste keer, allerlaatste keer proberen. Goedemiddag, jongens en meisjes! Ja, hoe gaat het met jullie? Laten we lekker gaan staan, dan gaan we bidden en we starten met ons prachtige programma. Laten we staan. Bijzonder. Maar Vader, wij zeggen u dank dat wij hier mogen zijn. En ik bid hier dat wij een geweldige dag met elkaar mogen hebben. Ik wil dat iedereen hier mag genieten van de toneelstukken die gepresenteerd zullen worden. Papa, help ons hier met dit programma. In de naam van Jezus Christus. En ieder zegt? Amen. Willen we plaatsnemen? Applaus voor jezelf en welkom. Voordat ik het doel van dit project aan jullie wil doorgeven, wil ik de West-Totnes school vragen om mij alvast voor te bereiden, om mij alvast klaar te maken voor jullie toneelopvoering. Ja, we zijn hier als Surinaams Bijbelgenootschap en we hebben gemeend om een toneel- en tekenwedstrijd hier te houden onder de kinderen van de lagere scholen. Waarom een toneel- en tekenwedstrijd? Het is namelijk zo dat een World Day of Prayer bestaat binnen het Surinaams Bijbelgenootschap. En het thema is het milieu. En we willen het tot een landelijk project maken, vandaar dat we van het jaar voor Coronie hebben gekozen. En we weten dat Coronie ook een heel mooi district is, vandaar dat we hebben gezet als thema Coronie, ons mooi district. We willen hiermee de bewustwording en waardering voor jullie milieu, voor je eigen milieu naar buiten brengen. Vandaar dat we de opdracht hebben gegeven om een tekening te maken met als thema het milieu, of een toneelopvoering met als thema het milieu. Ja, is dat duidelijk? Is dat duidelijk? Ja! Oké, dan gaan we van start met onze eerste toneelopvoering. Zijn de kinderen van West-Totnes ready?
Teken als we boven, als we een mooie day, als we park en als we een grote en ik wil belangrijk zo aan het steken mooie. Ja, maar ik ga nog snel voorbij. Você mume, você nasce mirami, você manan, você pugas você dami que não dami bato que não. Lekker protali. Ja. En dan kan ook zitten te maken. Ik heb honger, maar Wanneer we tegen het wat gaan we eten? nee, Kijk waar we. even pakken. Mama, Pakken voor je ogen. mama, wat is hier met bruine voeten? Nee. Dit. Yo ben het. Nee, dat is het. Zo duur.
Succes! Ik zoek op mijn prijsjes. Er is een teken en kleurpakket voor de derde klas. Dus we gaan lekker ermee naar mijn huis, want jullie zijn niet benieuwd. Zijn jullie benieuwd om te weten wie heeft gewonnen? Ja! Oké. Dan ga ik de derde klas bekendmaken van categorie A. Dat zijn kinderen tussen 8 en 10 jaar. Laten we kijken hoor. Drumroll please. Nou moet die drumroll horen nou. Oké, op de derde plaats is geëindigd. De persoon is 9 jaar, is van de Sint Antonius School. Ze zit in de 4e klas. Zo, je moet erbij helpen met de naam hoor. De naam is Sholosiata. Sorry, ze heet Charlotte Dankbaar. Wat is Charlotte? Nog applaus voor Charlotte. Ik wil dan Masha Boldewijk. Charlotte, van harte gefeliciteerd. Ja, u krijgt van ons, van de Bijbelgenootschap, een heel mooi pakket en maak het vriendelijk. Oké? Oh, kijk naar de... Kijk even naar mij, ja? Nog heel eenvoudig, we gaan ook een foto maken met haar tekening. We willen natuurlijk de mooie tekening zien. Momentje hoor. Mag een beetje nog? Hou die voor je, ja. Oké, nog een hartelijk applaus voor Charlotte. Dankjewel. Wilma. Wilma. Ja? Ik ga naar bakkerij hoor, ik moet focus moeten halen. Is goed. Is goed. Nee, dat is wat is dat?
ding, mo dik ding, mo mir ding. Dan later pernah pesa mo ikut pura ding. Dan amara pernah mo ikut bahasa Urdu. Oh, veramente betul ver que dia. Nyafi harus mencetak tak sol. Sering kami empezamos yun. Sebenarnya bisa Focus only, matter, focus book, wood, Focus melon. saling focus water and feel me. Dat was heel goed. We hebben applaus voor de Ze zijn heel creatief. Op de derde plaats is geëindigd van de Sint-Antonius School. Het is een jongen dit keer. Hij is 13 jaar. En hij heet Mason Chapilio. Mason Chapilio neemt over het Surinaams Bijbelgenootschap een teken- en kleurpakket. We hopen dat je er heel goed gebruik van kan maken en zo je talent verder kan ontwikkelen. Mag ik van harte feliciteren namens de SBG. En door, pas door en was in kader. Alsjeblieft, Chapilio. We willen ook van jou een hele mooie foto maken met je tekening. Kan je het een beetje van plaatsen? Een beetje later. Oké. Prachtig was dat. Ze waren net in de Coronie. Voelt zo heel hier. Ja, maar zij is niet gewoon. Já pegou pra vir com a calculação?
Mevrouw Klein, hoeveel kost de woning van u? Hoeveel? 50. Oké. Mevrouw Klein, hoeveel kost de koelkastnoot van u? 15. Wanneer para mag-ubek ka lang na lang mevrouw Klein, hoeveel kost ang pag-ubek? Maliwanag ka po, umabalo ka nagpugit for hand meaning. 50. Mahal ang pag-ubek?
Nog een hartelijk applaus voor OS Tokens. En ik zie na zoveel jaren weer een dopo voetbal, want de jongen van die koren spelen die dopo voetbal weer. Ik denk dat jullie dit voorbeeld wel kunnen overnemen om weer dopo voetbal en alle andere spelletjes te spelen. Nog een applaus voor OS Tokens. Zijn jullie er nog? Zijn alle kinderen er nog? Want jullie zijn nu zo rustig geworden. Mag ik horen? De Gerardschool? Waar zijn de kinderen van de Gerardschool? Waar zijn de kinderen van de Salemschool? De kinderen van de Sint-Antoniusschool? En kinderen van OS Totnes? Oké. We gaan nu naar de prijsuitreiking van categorie B, de tweede plaats van de tekenwedstrijd. Van de drama houdt en wat ik vandaag heb gezien, ik vind het geweldig. Vooral, ja hoor. Ja hoor. Goed. Wie kan me vertellen over het woord de schepping? De schepping. Heel goed. Wie? Vinger opsteken en zeg het snel. Ik kan ook nog weer. Ik kan ook niet alles winnen, hè? Nee? Oké. Nou, laat me even vertellen. In de wereld waar we leven zijn er twee groepen mensen. Ik ga beginnen met die ene. Die ene groep mensen gelooft dat alle mensen zijn ontstaan uit de apen. Heb je het ooit gehoord? Ja hè? Nou, ik vond het erg. Dus dan ben ik in die spiegel gaan kijken. En dan ben ik gaan kijken als ik echt op een aap lijk. Nee, die lachen toch? Alles lijkt ben ik op een aap. Mooi! Ik heb gemerkt, ik lijk niet op een aap. Lijken jullie op een aap? Nee! Oh, gelukkig. Dus jullie zijn in die groep van die mensen? Nee! Oké. Dan kan ik met mijn verhaal doorgaan. Maar die andere groep mensen gelooft in de schepping. De schepping wil niets anders zeggen dan er is een God die liefdevol is, die knap is, die wijs is, die sterk is, die alles kan doen. En hij heeft ons allemaal gemaakt. Dat is de schepping. Ooit van gehoord? Mooi zo. En de Bijbel zegt, in het begin was de aarde leeg en woest. Dat wil zeggen, er was niets. Dus het is ergens begonnen. Of niet? Ja, meneer. En wie doe ik de schepping wil vergelijken? Ik vergelijk de schepping vandaag als het district Coronie. Nou, laten we beginnen. De Bijbel zegt, God heeft alvast nacht en dag gemaakt. Is het waar of niet? Ja. Of is het altijd dag in Coronie? Nee. De zon gaat nooit onder hier? Ja. Ja toch? Oké, gelukkig. En de tweede dag heeft God ervoor gezorgd dat er een horizon was. Je kon dus hemel, wolk en geblauw zien. Kan je dat ook zien in Coronie? Ja. Ja, hè? Want iemand gaat over een strand hier, bij de strand gaan zitten en de zon gaat onder, twee liefdes bij elkaar, handjes houden, nee, je zult dat hier. In ieder geval, jullie zijn er jong daarvoor. Oké, dag nummer 3. Wat zeg je wat? Land apart, water apart. Of niet? Ja. En op land komt wat? Planten. Ja. Jullie zijn er ernaar, Nou, we kunnen met die rustiger. Planten en bomen. Ja toch, en natuurlijk die parwa-bomen van jullie. En die macro-bomen. Is die in Coronie? Ja. En de schepping als Coronie was er. Nou luister. Oké. Oh, waar er bloemen en planten zijn, heb je wat voor dieren? Insecten. Dus bijen, die honing van jullie hier. Werd op de derde dag gemaakt. Ik ben niet zeker dat het gaat. Maar ga niet maar zeggen dat ik heb gezegd hoor. Dag nummer 4. De zon, de maan en de sterren. Jullie hebben een zon hier. Jullie hebben een zon hier toch? Ja. Jullie hebben een maan hier. Ja. Jullie hebben ook sterren hier. Oh.
Dat dacht ik ook. Goed, en toen zei God, weet je wat? Op de tweede dag, ik kunnen niet alleen maar water en rivieren zijn. We moeten iets doen met die rivieren en met zee. Wat gaan we doen mensen? Wat gaan we doen? Vissen zetten erin. Tweet, tweet. Tilapia. Wat nog? Al die vissen die ik niet ken, ga ze gewoon opschrijven, ja? Want ik wil ze allemaal eten. Maar ze moeten beschuurd zijn. Dag nummer 6. Nee, ja, we moesten nog niet klaar. No. Bij dag nummer 5 waren er dus dieren in water, maar er waren ook dieren in de lucht. Jawel. Vogels zoals die anga en die el. Heb ik jullie niet gezegd dat die schepping op Coronie ligt? Oké. Ik jou geef dan. Oké, dan gaan we door. Dag nummer 6. Kwamen de dieren. Oké, jullie hebben zeker koeien hier, hè? Zeker weten? Hebben jullie ezels hier? Ja? Hebben jullie honden hier? Hebben jullie poesen hier? Hebben jullie leeuwen hier? Jullie willen niet leeuwen, hè? Ben je zeker? Ik kan iemand van jullie bellen, hè? Dat er een leeuw komt. Ben je zeker? Oké, alleen het hier in. Goed zo. Hebben jullie tekens hier? Oh. Ik denk dat ik niet meer kom naar Coronie. Mooi. Behalve de dieren was er nog een belangrijk ding dat God heeft gemaakt. Nee, ik zei jullie dat de schepping op Coronie ligt, toch? Want jullie zijn mensen, neem ik aan. Mensen zijn man of vrouw. En weet je wat het mooie van dit alles is? God heeft ons als laatst gemaakt, zodat wij direct kunnen genieten van de aarde. Wist je dat? Zo eigenlijk jullie thema is fantastisch. Het is Coronie. Wat is? Coronie ons mooi district. Dan wil ik doorgaan. Suriname ons mooi land. Wil ik doorgaan. Aarde ons mooi planeet. Allemaal door God geschapen. Waarom? Ik heb maar 1 woord voor je. Liefde. Liefde. Omdat God van ons houdt, heeft het alles voor ons gemaakt om ervan te genieten uit liefde. Zo, wanneer ik je vraag straks, waarom hou je Coronie schoon? Wat zeg je man? Uit? Liefde. Waarom werk je niet met je buurman? Uit? Liefde. Waarom luister je naar je moeder en je vader? Uit? Liefde. Waarom ben je God gehoorzaam? Uit liefde. Applaus voor jezelf. Ja, liefde. Dus ik hoop dat jullie deze boodschap meenemen. Ja? Dat je van je district, van je land moet houden. Als je zegt dat je van Suriname houdt, als je zegt dat je van Coronie houdt, dan ga je schoon houden. Gaan we daar nou werken? Ja. Maken we een afspraak dat we vanaf vandaag ons district gaan schoonhouden? Ja. Zodat wanneer mensen naar hier komen, dat ze goed kunnen praten over Coronie, hoe mooi en netjes het is. Ja? Zijn jullie nog geïnteresseerd? Anders ga ik weg met de rest van de prijzen hoor. Oké, welke prijzen moeten nog bekend gemaakt worden? Eerste plaats. Goed zo. Categorie 8 tot 10 jaar.
8 jaar. Zit in de 3e klas van de Sint-Antoine. Melissa, wat is Melissa? Kijk een hartelijk applaus voor Melissa. Heel mooi. Melissa heeft een 8,5 gescoord voor haar tekening. Hiervoor willen we de directeur van het Surinaams Bijbelgenootschap vragen om de prijs op te maken. Melissa kreeg een tablet van het Surinaams Bijbelgenootschap en een mooie kinderbijbel. Mag ik een applaus voor? Melissa kan even blijven staan. We gaan gelijk de winnaar bekendmaken van de categorie B. Het is ook een meisje. Ze is 14 jaar en zij heeft een Even naar jullie kijken. Ja. Ja, allemaal toch? We zijn aan het eind gekomen van het toneel- en tekenwedstrijd in Coronie. Het was een waar spektakel. De leerlingen hebben hun best gedaan, de verschillende mooie tekeningen hebben we gezien, het toneelwedstrijd en de winnaars zijn bekend. We willen hiermee bewustwording van het milieu aan de kinderen bijbrengen en ook het woord van God dat daarbij hoort, willen we de kinderen bijbrengen, vandaar dat er Bijbels zijn uitgedeeld. Welk district bezoeken we volgend jaar? U moet ons blijven volgen. Volg ons op Facebook onder de naam Surinaams Bijbelgenootschap, op Instagram Surinaams Bible Society en binnenkort ook onze website. Blijft u ons volgen.